Beste kijkers, hartelijk welkom hier vanuit Hertje Venlo. We staan hier op de Aldermeert en we zien helemaal in afwachting van datgene wat dadelijk achter ons gaat gebeuren. Namelijk de grote optocht van Jokers in Venlo. Nee, we niks tijd, Matt. Is er ook geloof je? Ik ben er helemaal klaar voor. Ik heb er zin in. Gelukkig is het weer goed op dit moment. En we doen dat het ook zo blijft, Paul. Veel plezier met kijken. Jokers bestaat dit jaar 16 keer 11. Of dit seizoen moet ik eigenlijk eerlijk zeggen, 16 keer 11. Het is dus een jubeljaar. En dan zien we dan de eerste koets aankomen. Met door natuurlijk de ceremoniemeester van Jokers. En ook de ceremoniemeester van Jokers Toekomst. Die zitten samen in een koets. Bram Holla zie ik door de mensen zwijen en winken in het zonnetje. En dat duidt dus heel goed. In de koets nummer 1. Gevolgd door de vrienden, Paul. Ja, de vrienden van Jokers dit keer met z'n tweeën. Peter Bastiaans en Ferry Huus. Normaal zit hij met z'n drieën. Maar einde van uur, we zitten in het racepan van dit jaar. Dus hij had een beetje wat anders te doen vanmiddag. Intussen zoeken we in beeld al nummer 3. Joekskapel, Schots en Schijf. 17 man die heerlijke muziek maken. En dat doen ze natuurlijk altijd met de vastelovend. Maar ook op heel veel andere evenementen. Waarbij ik onder andere te Venlo nu. Nou, volgens mij is het schot hem leeg, Paul. Ik zei eens even Schots en Schijf. Maar dat maakt niks uit. Ze maken in ieder geval een mooi stukje muziek hier op de wagen. En dat doen ze al 24 jaar. Al 24 jaar lang die mooie toeren. Vanuit de treutjes en vanuit de trommel. Ze zien dus ooit ontstaan volgens mij vanuit de Venlose Boys. En hebben nu in ieder geval nummer 3 en we zien ze verder trekken. Ja, het Gardekorps uit Meurs 2017 zien we inmiddels in beeld. En een groep Gardenissen die lol en plezier hebben aan de vastelovend tussen Rien en Maas. Vandaag weer eens even begeleid en dat zogen we net door de elfen van de Elfenraad uit Eik. En dat zien de Maans Marietjes die ook met u optreden en u begeleiden het ganse seizoen door. En het is natuurlijk leuk dat die hier in Venlo ook erbij zien. Dan zien we dat we nu al bij nummer 5 zijn gekomen. We zien op het eind van ons Latijn, en dat refereert naar het motto en de liespreuk van Jokers in het Latijn. Verkleid als Romeinen showen ze een keer mee waarop ze een bocht hebben gemaakt. Als ze dan inderdaad aan het eind van hun Latijn zien, dat ze even lekker de bocht in kunnen kroepen. Het eind van de Latijn, dat zien de versleten kamerui. En natuurlijk de schone Jokers liefspreuk. Jokers vitae quod zal schöne. Wat zo'n beetje betekent wat de Jokers in het leven is hetzelfde in een bik of in de pap, Paul. Ondertussen komt wagen nummer 7, dat is Strotendrek. Volgens mij heb ik die ook in velden gezien. Of in ieder geval, ja, volgens mij in velden hebben we die ook gezien, Strotendrek. En een Blierik gisteren. Hoe was die gisteren? Of Holblierik ook nog eens. Ja, leuk dat die overal zo meedoen. En bij de poker zussen ze ook hè, in Holblierik. De poker Joeksmobiel staat erop. Dus Paul, dat is in ieder geval inderdaad goed. Op de pokerplak waren ze zaterdag te bezichtigen. Toen wil ze nu het nummer van de Nate Raaf spelen. De Raaf, de Raaf. Opgericht in 2018, de Gebroeien Haan. De Gebroeien Haan uithangen. Volgens mij gebeurde dat vroeger ook in de stad. In een etablissement waar ze de Gebroeien Haan serveerden. Een lekkernij toen dat tijd. En ook nog steeds volgens mij. Heerlijk, ja. En zeker als het een keer lekker gedronken is, smaakt dat altijd wel, hè? Ja, we mogen, wat zeg je mevrouw? Wij zien Gebroeien Haan en niet de Gebroeien Haan, want zo stonden we wel op de optocht lees. Ik meen dat is het ook zo'n beetje als dat ze niet de Jokers moest zeggen, maar het is Jokers. Ja, maar wij hebben in eerste instantie gedacht, wij zien de Gebroeien Haan, maar wij hebben begrepen van, ja, dat is eigenlijk niet de bedoeling dat ze lid wordt voor die vereniging zet. Dus zo hebben we dat aangepast. Maar ja, nu zien we de optocht lezen en dan staat er de Gebroeien Haan. Dus dat wil ik even rechtzetten. Maar goed dat we dat gezag hebben net al, hè? Goed. We zien nummer 9, vriendengroep de Keldiers.
Keltliers. De Keltliers, ja, nu lees ik het inderdaad pas goed. En als ze de wagen zuigt, dan snapt ze ook meteen dat het de Keltliers zien. Ze hadden het gisteren kalder als nu, want nu gaan ze lekker door het zunken met die mooie Eskimo-pakjes aan. Hoeft ze eigenlijk niet eens zo heel veel Keltenlieren. Ja, inderdaad. Van het noorden wie het zuien weet trekken door de winterse buien, neem ik aan. Alhoewel, we hebben toch al een beetje lente gehad afgelopen week. Vorige week maandag en vorige week dinsdag was het stukje beter dan vandaag. Alhoewel, we mogen niet klagen met het zonnetje aan de lucht. Wie klagen niet gauw? Nee, zeker niet. Inmiddels zien we wie loopt er over 11 jaar bij. En een groep die heet ook wie. En kijk eens wie bond dat is. En dat is wel, Mat, als het dan toch over dat zundje is, dat is wel mooi. Dat gold en dat klatergold natuurlijk, wat het allemaal is, dat wel mooi strolt in dat zundje. Zeker, ze brengen de tropische temperaturen mee. Ja, en in Venlo en in Holland en Nederland kennen het verkeren natuurlijk. Want zo hebben ze de 20 graden op de thermometer en zo is het weer koud. En ik heb toch een beetje koude hand. Ik dacht vandaag, geloof ik die handschoen maar toes. Maar goed, ik werm ik maar aan deze tropische klanken. Terwijl je nou het showorkest Fortissimo door het beeld ziet trekken. Het showorkest Fortissimo. Muziek, een stuk mooie muziek natuurlijk. Opgericht in 1955. Ik heb me laten vertellen, ergens in het Ven. En tegenwoordig, ja, wie kent ze niet van vooral die vastelovensconcerten. Een week voor de vastelovend. Afgelopen zondag en maandag waren die weer. Was weer een groot succes geweest. En nu mogen ze zelf hier door de stroten van Venlo treuten. Deze meneer is ook klaar voor de Brexit. Nooit meer naar Blierik. Goed genoeg meer naar Blierik. Dat denk ik niet. Nee, als de Brexit doorgaat, ja, dat bruikt toe. En dan is het over. Dan is het niet meer de Brexit, maar de Brexit. Dan is de Brexit. Dat is alleen nog maar 2 bij Velden als je nog een week wil maken. Maar voor de rest is het over. Ja. Ja. En wanneer gaat het precies gebeuren? Ook bij jou 1 maart? Nee, ik denk ergens vandaag. Vandaag al? Heb ik wat wortelen gehaald om een dag door te komen. Ja. Nou, dan zullen ze bij de wortelenpin ook niet gaan ze het dan afnemen, maar dat maakt niks. We zitten nu in Venlo. Voor Eur is jammer dat ik niet meer naar de optocht kan gaan kijken, maar voor de rest is het allemaal goed. Maar die was toch gisteren al, dus dat scheelt, hè? Bedankt. Ja, de optocht is bijna hoos aan het eind. Hè? Want op de kwartelenmarkt, maar het is de ontbinding. Dus we moeten nog even zien, die stroom door. Maar lekker met de zon in uw gezicht. Lekker zie door de Venlose stroom. Ja, en bij de goede Joeks huurt ook een goede beat, hè? Daar hebben ze ook bezig. Want zonder beat, zonder muziek, wordt het toch lastig om in beweging te blijven. En dat doen ze goed hier. Ja, deze optochtwagen duidt ook aan verschillende optochten mee. Uiteraard zien die een diggende mond geleden begossen in Velden, waardoor het al gekke maandag was. Dan zien ze altijd als eerste mee, hè? Die zien het eerst in de provincie met vastelovend. Dan zorgen ze wel voor in Velden. Een van de 3 gemeentes die overigens een gekke maandag hebben. Daarneven is er nog Grubbenvorst en Lottum. Maar deze kiersfluiters uit Velden, die gaan overal mee, dus ook hier in Venlo. En dat doen ze heel hier. In beeld zien we de kikkerbillen. Een groep van 27 moeraskwakers en moeraskwakerkus. Die doen voor de allereerste keer mee hier in de optocht. Toch leuk, hè, dat er niet aan was in de optocht. Er zijn natuurlijk gevestigde namen in de optocht. Maar ik vind het ook leuk dat nieuwe groepen deelnemen aan de optocht. Absoluut heel belangrijk dat er ook nieuwe mensen, nieuwe groepen meedoen met de Venlose optocht. Want dat hebben we nodig. Overigens, de TC, de Technische Commissie van Jokers, die organiseren altijd vooraf een aantal proodoverden. Waar ze die kunnen opgeven voor de optocht. Maar waar ze ook informatie kunnen krijgen. Stel dat ze een idee is en de weet niet precies wie ze moest beginnen. Dan kan ze natuurlijk altijd contact opnemen met de Technische Commissie van Jokers. En die kunnen zich wellicht verder helpen. Nou, zij hebben in ieder geval als idee, we draaien al 11 jaar mee. We lopen namelijk al 11 jaar mee in de Vensenoptocht, moet ik dan zeggen. Draai met ons mee dit jaar is het motto in het Ven. Vandoor dat ze dat hier dan ook in de grote Venlose optocht uitbeelden.
Ja, en de volgende mensen, dat vind ik wel heel erg interessant. De beerproevers in Venlo. Ja, ik haal er wel van een beetje beerproeven. Nee, hou er ook eigenlijk wel van een beetje beerproeven. Maar je hebt ook ganz goed gedost in de traditionele kleier van Vluers en Guntrud. Ja, daar hebben we wel, ja. Wat hebben die met beer te maken? Ja, de stad bestaat 675 jaar. Het zijn toch de stichters van de stad Venlo. En wij bestonden dit jaar 5 jaar. En eigenlijk had nog niemand van de beerproevers gehuurd. Dus zij vonden dat we ons goed konden presenteren op deze wijze. Ik denk dat dat wel geen lukken vandaag, ja. Maar mensen dat Vluers vroeger ook al aan het beer zo. Nou, dat meen ik wel zeker. Veel plezier, hè? En Paul, ik las er ook wel eentje. Hè? Nou, dat zie ik aan allemaal die dupjes. Ja, en ze die precies. allemaal zelf opgedronken. Nee, de beerproevers hebben mij toch bij geholpen. Ah, laten we dat zeggen. Nummer 17, dat is de Vriendenclub de Vogelhut. En zij gewoon als Lego-pupjes bouwen wij overal een feestje. Prachtig gemak van foam. En ze hoopten al stiekem op een niet al te warme Vasselo, want dan is de foam natuurlijk lekker. En ik denk dat dat vandaag best wel kan met de foam. Want als het zonnetje gaat schieten, dan lijkt het wel direct een stuk warmer, maar het is best wel frisjes. Het leuke is dat ze allerlei verschillende soorten Lego-pupjes hebben. Is ik vroeger ook met de Lego gespeeld, man? Ik heb altijd met de Lego gespeeld. Geweldig speelgoed. En in het midden, en ik moet eerlijk zeggen dat ik hem niet zie, maar in het midden is ook Wouter, deze adjudant bij carnavalsvereniging De Kakers uit Heidhuizen. Maar hij loopt hier ergens tussen, maar ik moet eerlijk zeggen dat ik hem niet herken met al die cupjes op. Waarschijnlijk was dat ook de bedoeling. Ah. Ik zie weer een Velderse wagen. Ik herken hem van zeker een maand geleden. Maar wie we dat net al zagen, het is leuk dat hij ook gewoon hier in Venlo even wat muziek kon maken. Nooit toes. Ja, dat Chris als ze overal voor aan wil zien. Hè. Ze repeteren trouwens al een jaar in het leslokaal van de fanfare in de brede maatschappelijke voorzieningen in Velden. En daar zien ze de fanfare heel erg dankbaar voor dat ze door mogen treuten. Vloekspel Nooit Toes ontstaan in het café Het Fus op de Parademout, indruk opgericht eind mei 1976 in café De Sport in Velden. De volgende groep die kent u eind niet kwijt, maat. Nou, ze zijn er heel erg fleurrijk, kleurrijk en fleurig uit. En het is een groep mensen, 17 volwassenen en 18 kinderen lopen er maar liefst mee. En ja, ze kennen er eigenlijk niet weet, maar waarom dan? Ik zou dat eens gaan vragen, Paul. Ja, zullen we dat eens gaan vragen? Kun je me even vertellen waarom zich die ei niet kwijt kent? Ja, we hebben te weinig plek voor ons ei. Dus ik kan het in de wagen niet meer kwijt, dus ik moet maar bij me halen. Dat is dus de ganse optocht met dat ei? De ganzen op te gaan met dat ei in de hand, de kriek, maar niet Is er niet kwijt? Dat lijkt me best wel veel. de wagen niet, ik kriek nergens kwijt. Ja, dat is jammer toch, hè? Ja, hey, maar toch veel plezier nog. Ja. Ze hebben een pauze ingelast van een aantal jaren. Want die hebben heel lang met de optocht meegedaan. Maar nog een pauze van 5 jaar zien ze er uiteindelijk wel weer bij. En dat is wel leuk. Ja, 14 jaar onafgebroken gelopen, meegetrokken met de Venlose optocht. En nu zien ze weer terug en dat duidt ja, iedereen in Venlo deugd. Want heel geer groepen en mensen, door komen de mensen ook voor kijken. Hey, op de Aldermerde in ieder geval aan publieke belangstelling helemaal geen klagen, Paul. Ondanks toch wel het frisse windje wat er staat. En ook boven bij de Maaspoort zien we de mensen achter het glaas staan. Dat ziet er allemaal heel erg zonnig en fleurig uit. En als we naar boven kijken zien we wel wat wolken. Maar ja, het blauwe van de blauwe lucht, dat overheerst toch wel. Ja, tussen wappert de Jokersvlag in beeld. En zien we hier langzaam al de volgende groep weer aankomen. Ja, inderdaad. Dat is de nummer 20. Geit niet, bestijdt niet. Met een snufkele 10 moet Joeks compleet zien. Het ziet een soort bekkeltjes, zie ik, hè? Ja, inderdaad. Dus dat zal een snufkele 10. Dat zal misschien een snufke zalt zien. Ja, precies. Dat zou het Maar zomaar wat zullen ze kunnen. het maken zien dan, hè? Ja, dat Misschien zien we dat dadelijk op de wagen nog. we gaan maar eens goed naar kijken. En natuurlijk toepasselijk gaat het zonke. Lekker zonke, lekker windje, lekker weertje. Intussen weer wie bevestigd in ons vermoeden dat het Latijn inderdaad de Jokerspreuk is. Misschien voor degenen die het nog niet weten, even de vertaling. Joeks is voor het leven wat het zout is in de pap. In de pap. Kijk aan. En
dan denk ik dat ze pap zien het maken. We zijn nummer 21, Plaktendaag. We maken er een feestje van. Vriendengroep wordt de weg naar links buigen, gewoon weer rechts. Het zijn een paar weersen dus. Dat denk ik wel, ja. Want als de berg naar links gaat en de gaat rechts, ja, dan komt ze in de bermhoed. Overal liet geluk verborgen. Als we het dag wel over liedjes hebben, dan kunnen ze dat heel gebroek, plukt een dag. Ze maken er inderdaad een feestje van. En dat feestje, dat maken we nog mee heel live. En mensen toe zo ook. We zien live verslagen doen van de grote optocht van Jokers. De Metsoneers, vaste waarde in de optocht. Ja, oorspronkelijk dus de dansschool, hè? De Metson Club. En de Metsoneers die gaan dit jaar voor de 22e keer mee. In deze optocht in ieder geval. Absoluut, de Metson Club. Ik denk heel veel mensen van mijn leeftijd, ik ben 52, is dat wel een begrip. Want vroeger, ja, we gingen allemaal met Vasteloven naar de Metson Club. Toen we een jaar of 14, 15 waren. En dan stiekem van Doorhoed even naar de parade toe. Ja, ja. Zo ging dat vroeger. Had je gewoon nog dansen geleerd dan? Ik heb ook nog dansen geleerd. De jive en de quickstep. Van Tonja Smets, wat die van Beekamp heb ik heb zelfs zilverster gegaan. We in de 40 zien we weer 2 dames aankomen met een wc-borstel. Kijken wat toch allemaal mee aan de hand is. Ik ga er wel even naartoe, maat. De poetskerken. Het poetskerken zie ik er staan. Paul, wat is er aan de hand? LVK Poetskerk, het geëimer op het LVK, waar is goed Venlo. Wat is er aan de hand, meisjes? Ik ben niet van heen, maar ik heb wel een mooi bekje aan. En mijn haar, oh mijn haar. Oh, dat is zo verwit, mijn haar. Maar wat voor geëimer was er? Maar waar waren wij? Waar waren wij als Groot Venlo? Afwezig bij dat LVK. Wij waren er wel. Ja, geen wat er wel. Knuren. En Groot Venlo was alleen in de halve finale. Ja, wie kwamen die niet? Maar geen was er. Wij waren er. Vind ik wel tof. Vind ik heel, ja, dat is wel geëimer, ja. Volgend jaar komt dat helemaal goed. Dan gaan we weer eens een keer toppen met Venlo. Maar dan hoeft niet alleen het LVK te winnen, want de liedjes en de liedjes hoe het goed Venlose bereik, die zien gewoon in het Venlose altijd populair. Maar wel leuk verzonnen, meetjes. Waar is Air France? Waar is de Frans? Ik ben het niet. Is het niet? Ik heb hem nog niet voorbij zien komen. Hij komt er niet meer terug. Ik heb hem net wat druk. Nee, we zien een zeuken naar Air France. Maar ja, blijft een probleem met KLM. Ja, maar dat is een goed probleem, hè? Nou, blijf zeuken, zou ik zeggen. We zien in de 40 een bergmobiel aankomen. Dat is zo meteen van nummer 24. Vriendengroep, denk ik, de Bergvegers. Dat is een groep en een wagen. Maar ook door tussen lopen nog wat vaatsen. Paul. Ja, die blijven lopen, hè? Die doen ze blijven lopen. Die moeten van het gaas af, maar met bier en bonensoep lukt dat niet. Nee, zo komt ze niet van het gaas af, nee. Nee, helemaal niet. Maar het lukt wel op. Ja, er zijn natuurlijk andere maatregelen te verzinnen. Hè? Ja, maar echte soep had ook niet. En silicon kade had ook niet. Ik ruik er nog niks van, gelukkig, op dit moment. Tegen 2060 ben ik van het... Ik ben van het gaas af, hè? Ja, zeker. De Bergvegers, nummer 24. En als thema hebben ze Jokers 176 jaar. Wij hebben ons 3 sterren al klaar. En een schone groep. En het rood-blauw, de Venlose kleuren uiteraard. En die 3 sterren, ja, die zien we ook in ieder geval op de bergmobiel. We kijken naar de groep en de mensen van Even Samen. En het zien zo'n 24 personen. Die hebben het eigenlijk over 16 keer 11 wat vluchtend tijd. En dat hebben ze zelf ook ondervonden met het maken van een wagen. Want ze hadden heel veel ideeën met allemaal draaiende elementen erop. Maar het is uiteindelijk alleen maar een klok geworden. Ja, dat is ook mooi. En we kregen net een klein klokje uitgereikt. En daar zei ook de tijd vlug. En dat kunnen ze wel zeggen, hè. Als ze eenmaal bezig met een optocht geweest, dan vlucht een tijd, hè. Ja, zeker. En natuurlijk een mooie grote wagen, dat is prachtig. Maar ook gewone kleine wagentjes. Mooi in eigen
Viespelneult. Dat is ook allemaal prima hier in Venlo. Ook de actualiteit moet ik af en toe in een optocht komen. Terug naar Lange Driessen. En dat heeft natuurlijk alles om mee te maken dat een grote speelgoedwinkelketen de deuren moest sluiten vanwege faillissement. En ja, wij hebben hier in Venlo altijd Lange Driessen gehad. Die hadden later de naam van de winkelketen. Maar die kunnen nu weer gewoon hun eigen naam aannemen. We gaan gewoon speelgoed kopen bij Lange Driessen. Ja, dat was een begrip hier in Venlo. Lange Driessen. Inderdaad, voordat die grote winkelketen door met mij vandoor ging. Nou ja, met de naam. Hè. Ja, we weten allemaal wie het is afgelopen. Jammer, jammer, jammer. Nummer 27. Zij toch moes stil. Hiering op de box is dit. Ja, ik wilde eigenlijk even naartoe gaan, maar ik zal het maar niet doen, want we moeten even moes stil zien, maat. Ja, ik denk dat we even moeten stoppen met praten. Maar toch ben ik wel nieuwsgierig. That's who we that. Mag ik heel zachtjes vragen waarom ik zo moe stil moet zien? Heel zachtjes dan. Ja, wat is dat? Spreken is zilver. Ah, natuurlijk. En zwiegen is gold. Ik snap hem. Ja, dan zal ik niet al te veel meer vragen. Dan haal ik mijn mond, haal ik het stil, hè. En een groep mensen ziet geen Veuros. Veuros, het is tijd op. Een bord nemen ze mee waarop staat we gaan voor gold. Ze gaan in ieder geval voor gold. Ja, misschien gaat dat wel gebeuren. En dan zullen ze de eerste prijs bedoelen in een optocht. Er zullen verschillende categorieën zien, denk ik, waar ze de prijs kunnen winnen. Ja. En ik denk dat ze mee gewoon als groep dus, hè. Inderdaad. Dankjewel. Dankjewel. We kregen hier net een lekkere babbeleerroute gedeeld. En de mensen die voor gold gaan, dat is natuurlijk... Dat is de veurmode, zal ik maar zeggen, van de Koninklijke Fanfare. De Koninklijke Fanfare, eigenlijk de Koninklijke Muziekvereniging Fanfare Venlo. En die bestaan al sinds 1854. Hey, ik heb zin in taart. Ik heb zin in jubeltaart. Ja. En die gaan we nu krijgen bij nummer 29. De ingrediënten. 6 eieren van de kippen van vrouw Fiepe. 110 gram joeks. 11 scheutjes joeg. 1 kilo jen. 2 theelepels muziek. 8 toefjes Venlose room. En een handjevol confetti. En dan hessen de jubeltaart van 16 keer 11 jokers. Kijk aan. Dus dat moet iedereen toes maar eens gewoon proberen om of in ieder geval klaar te maken. Ja, niet de heet in oven zetten, heb ik begrepen. Het oven wordt op 111 graden. En dat heetje vol confetti. Ja, we zien in ieder geval dat die allemaal stukjes taart voorbij komen. Hè? Ja, en die zien goed gelukt dus met dat recept. Dan gaat dat er zo goed zien dus. En samen maken ze er gewoon één grote taart van. Ja. Met het motto van Jokers op ieder stukje taart. Wie nonnen vinden het chic, Venlo heet een basiliek. Ja, de Martinuskerk wordt officieel een basiliek. En dat is een hele eer voor zo'n kerk als ze uiteindelijk basiliek moest weren. Dat geeft toch wat meer status aan de kerk. En ik denk dat de Martinuskerk dat ook wel verdiend heeft. Want mocht je er nog nooit binnen zien geweest, wat ik me amper kan voorstellen, moet je er toch eens gaan kijken. Want dat is natuurlijk een juweeltje in de binnenstad. En met een beetje mazzel kom je deze zingende nunkes ook nog tegen in die kerk. Ja, ondanks dat de kerken in de oorlog heel veel schaaien opgelopen, is die toch weer prachtig opgebouwd. Ja, en Jezus nou dat we toch wel heel veel mazzel hebben met het weer. Want het gold, wat schittert het prachtig. Hier op die Alde Merit, voor nummer 31 aankomt. En dat is de helft van 11 van een groep. En die hebben als motto 16 keer 11, dat willen we voor geen gold missen. Nou, ze hebben zich helemaal in hun beste pekje aangestoken. Absoluut, prachtig gold. En het is alles gold wat er blinkt. De helft van 11 in de borden die we ook nog eens neven de weg zien staan. Als er omleidingen zien en dergelijke. Ze liepen eerst mee met niet neulen, daarna met 11 te gek zelf. Afgelopen jaar hebben ze een keer niet meegedaan. Maar dat was toch wel een gemis. Ja, dat kan ik me voorstellen. Als ze al jaren met een optocht meegeest, dan heeft ze op een gegeven moment toch weer. Dan kunnen ze die ook niet missen. Dan vult ze zich niet leuk aan de kant. Voor geen gold willen we dat missen.
De Klatergoal en de Parelwien natuurlijk. Terwijl we nou zo lekker bezig zijn, Paul, denk ik dat misschien wel we problemen krijgen met de VAR. Ja, dat ik ben meer van het voetballen. Hè. Dus Ja. heb ik toch een mening over. Over de VAR? Ja. Jazeker heb ik er een mening over, maar laten we het zo zeggen, als het maar eerlijkheid, hè. Ja. Maar ik voel een beetje natigheid aankomen. Ik voel ook wat natigheid aankomen. Weet wie? Zeg hem. Niet zo'n broeilip tegen de scheidstrekker. Wat verdomme, dan hebben we toch weer een nou, rode kaart zelfs. Ik kon hem maar, wat Paul. verdikke nog. De Altprins, Herm Pollux, zien we door. Lekker geneten van de zon natuurlijk. En hij stopt zich ook wat, ja, dat zullen ongetwijfeld wat gebakjes zien. Of in ieder geval wat lekkers in de mond. Ik hoop dat we dadelijk ook wel een stuk ervan krijgen. Ja, als hij dadelijk wat doen erbij zien, dan gaan we er goed eens even op afmat. We zien het in beeld. Gij bakt er niks van. Nou, smakelijk. Ik wel, maar mijn vrouw niet. Je bakt er helemaal niks van. Niks, nergens van. Zie het ook, de schansen, dat is eigenlijk een misbaksel, hè? Nou, zwart. Zwart zelf. Heb je wat tegen zwart? Nee, helemaal niet. Gij wel? Ja, maar lekker. Geweldig, wie die allemaal in een rol blijven, hè? De nummer 33 van de Kwas. De Kwas uit Venlo-Zuid. Vroeger ging ik er altijd naartoe. Door het tref, oftewel het oude patronaatsgebouw. Daar heb ik eigenlijk de vastelovend lieren vieren door. Daar gingen we met de lagere school al naartoe. Vanaf 1960 hebben ze door een eigen prins, heb ik me laten vertellen. En als het goed is, gaat hij ook met een optocht mee. Jazeker. Ik zie trouwens dat die mannen allemaal een piñata in de hand hebben. We gaan ze lekker mee paraderen over de stroten hier in Venlo. En die sombrero's die mannen op hebben, die hebben ze zich het jaar door overal door het ganse land opgehaald overal. Dus dat ziet allemaal originele huid. Ja, dat is prachtig. Vasteloos gezelschap de Kwas. Ooit ontstaan, zeg maar, uit Stelle Doets en vasteloos vereniging de Kwas. En eigenlijk is de Kwas een wiewaterkwas. Dus daarmee is er ook de link van de Missenersclub van de Stelle Doets en de vastelovensgezelschap de Kwas ook daarmee in ieder geval gelacht. Absoluut. We hebben een gecombineerd nummer 4 en 34 en dat is een Joekskapel. Joekskapel och nee toch. Al jarenlang maken die lekker stukje muziek en dit jaar dokter ze laten we ons even nieuwe pakjes aanschaffen. Ook een geweldig nummer trouwens, de disco dans. Als je naar de tekst luistert, dat is echt fantastisch gevonden. Een fantastisch liedje wat we hier weer huren. Terwijl ik vroeger dacht van, oh wat een modern nummer. Ik vond het erg modern in de tijd, maar het is een klassieker geworden, een evergreen. Hè? Het heet een tand destijds doorstaan en zelfs nu vind ik het nog altijd modern klinken. Het komt wel, een wagen en een groep, 16x11 is uniek. We vieren dit met veel muziek en met prachtige pakjes, zoals je allemaal ziet. Die wapperen lekker in de wind. Een beetje in een piano, hè. Mooi gemak inderdaad. Zo chic helemaal die pakje aan en dan wapperend in de wind. De fladderende piano. En toch vind ik het knap als ze de naam het Kumpel is. Dan zullen ze zeggen, dat moest alles op het net doen. Maar ze hebben het prima voor elkaar. Alles ziet er prachtig uit. Mooi in elkaar gefisponeerd. Zullen we dat woord nog maar eens nemen. Ja, dus u zit hier ook, hè. In beeld, de prachtige kop, de prachtige man. Het klimaat verdruigt. Ja. Verdruigt. Het is al zo erg. Is het al zo erg dat je niks meer te kloeken krijgt? Dat is een heel druig klimaat. Druig, hè? Het is hartstikke druig. Loop maar even mee door, want anders halen we de not nog op. Als het maar niet te druig is. Want ik kies zo al lang druig. We stonden al vanaf het begin van de optocht druig. Maar dadelijk hollen we het stiekem in. Maar dat moet nee, dat gaan we nu nog niet vertellen. Voorlopig haalt je nog even druig, hè? Je haalt het druig, prima. Dat is ook beloofd. De buksjes, dus u zit op de wagen ook allemaal buksjes. Geen grote beuk, maar gewoon kleine buksjes.
En ja, die vreten in feite de beuk op, deze rupsjes. Het Venlo's woordenboek hebben ze opgevreten. Dat soort dingen, hè. Aha. Dus zeg maar een beetje beukworm. Ja, eigenlijk wel, ja. En ik heb begrepen dat ze ook de nieuwe treurel opgevreten hebben. Dus ja, die kunnen we ook nog maar lezen. De buksjesrups. En hier op de wagen zien we inderdaad een aantal van die vervelende exemplaren van de buksjesrups. Ze kregen er in ieder geval geen genoeg van. Ik hoop dat we die op school niet krijgen, die buksjesrup, want dan hebben we een groot probleem. We gaan naar de voeteleers. In ieder geval, die zien we aankomen met de Jokenstam 10.000 jaar voor Christus beelden ze uit. Toen al Jokers, dus Jokers bestaat langer dan 16 keer 11 volgens de voeteleers. Ja, maar daarom heet het ook zo natuurlijk. Die voetelen gewoon een beetje met de data. En dan kunnen ze dat gewoon stellen. Waar ze in ieder geval niet mee voetelen, dat zien met de pekjes. Ook dat zien altijd de dames die dat doen, hè, die pekjes maken. Maar ook bij Eur, en dat is wel bijzonder, zitten de hieren ook achter het naaimachine. Ze lopen dit jaar voor de 4e keer mee. En ze zien al gegroeid. We zijn een groep van 11 man en vrouw. Boeit niets. Goed velden. Ja, dat is een prachtige groep. Het is onderhand een Efteling die hier neerkomt. Precies. Ziet het eruit. Prachtig mooi gemaakt. En die hebben ook een reputatie hoer te houden natuurlijk op dat gebied. Hebben ook al Duck-prijzen gewonnen. En terecht natuurlijk. Als je goed ziet, goed kijkt, dan zie je ook dat ze eigenlijk een beetje de wereld omdraaien. En dat de insecten die je ziet, die zien eigenlijk de mensen een beetje aan het treiteren. Dat hebben ze gedaan. En de huursnow, als je goed luistert, de insectengod. Volgens mij is dat een nummer van Pink Floyd. Oema Goema. Oh nee, dit niet. Ik zie 2 meisjes in beeld. Ook wij hebben een jubileum. 3 keer 11, 7 keer 11. Je ziet lekker mee aan het zingen, meisjes. Ja. Wij hebben een jubileum, hè. We hebben met me mee door, want anders halen we er nog toch op. We hebben een jubileum, hè. Wij hebben ook jubileum, niet alleen Jokers, maar kijk hé. Ja, 3 keer 11 en 7 keer 11. Ja. Wat leuk, is het oma met kleindochter? Oma met dochter, ik was laat bluier. Dat is wel heel leuk. Hartstikke leuk. En de bloempjes al bij je, hoor? Gekregen als voor het jubileum, maar het moet nog een kletje kopen, dus we moeten kijken of we een speurtje kunnen krijgen. Hè? Nou, amuseer ook nog, hè? Dit is ook een klein stukje, wie zit in? Bedankt, hè. En we huren de klanken van Joekskapel Schots en Schijf, die al 44 jaar onderweg zijn. En daarom hebben ze wellicht ook nummer 44 in de Venlo's optocht. 4 keer 11 jaar al. Zal ik het nog 1 keer zeggen? Remy Demi aan het maken. Remy Demi, Schots en Schijf. En dus hier op die wagens ook wat foto's staan van Schots en Schijf door de jaren heen. Foto's van nog niet zo lang geleden, maar ook foto's van al heel lang druk in de tijd. Kijk maar eens. Keer 11 jaar al onderweg dus. Schots en Schijven door en op prachtige Schotse pekjes. Wintersnieën of ijs, Venlo blief ons paradies. Ze waren dus op alle weerstypes voorbereid vandaag. Wat er ook zou komen. Ja, het zit er nog een beetje tussenin, hè. We hebben geen sneeuw, we hebben geen regen, we hebben geen ijs. Maar het is toch wel winter. Absoluut, we hebben wel een behoorlijke wind. Heel vooral op de hoek van de Aldermere Torwijn het soms behoorlijk. Zo'n beetje een tocht gaat. Hè, maar we mogen niet klagen, want er is nog geen druppel water gevallen. Tenminste uit de hemel. Ja, allemaal op de telefoon, hè? Allemaal een twitteren, allemaal een tweeten. En misschien willen ze wel trending topic met deze app. Ja, ze hebben allemaal virtueel contact, niet met elkaar. Nee, precies. Onder de optocht, maar wel via de telefoon staan ze in contact met de ganse wereld. Ja, we zien hem bellen. Ja, dat is Stamtafel Sint-Merte, een groep. Helemaal gewoon zo goed in een bal. En dat zien we nu al ook een beetje.
Ook weer schitterend kleurrijk. Allemaal die bulkjes. Kijk eens wat een werk dat is geweest. Deze groep. Vanwege het jubileumjaar van Jonkers. Gewoon ze uit de bol. Ja, en die meeste bulkjes hebben ze met de hand gedraaid. Wie ze dat vroeger ook geleerd hebben op school. Dit is een prachtige groep. Daar moet je toes maar eens even goed nog kijken. Die alleen al de schminktes die op hun gezicht hebben. Het zijn allemaal papegaaien. Die heen door de stroten dansen. En nog altijd is dat zonke erbij, helemaal achterin. Door bij de Maaspoort. Daar stonden mensen nog in de zon. Heen stonden al een beetje meer in de schaduw. Maar het is nog altijd lekker droog. En voorlopig hopelijk ook geen regenpol. Nee. En kijk maar eens wie moe die zich verdelen hier over dat stukje week. Wat we hier steeds in beeld hebben. Een grote groep. Prachtig om te zien. Dat zie je ook dik, hè. De Joekskapel zit dan zelf op de wagen. Maar door vuur lopen dan een heleboel mensen die goed te maken hebben met de Joekskapel. Familie, vrienden, buren. Weet ik allemaal wat niet. Waardoor ze in een enorme grote groep huurs. En deze Joekskapel heeft dat ook goed voor elkaar. Joekskapel de Kasmulkes. De Nateraaf komt heen voorbij. Uig de Nateraaf presenteert Jonkers heet het Sprookjesjaar. Maar wees steken de draak door mij. Ik zie bijvoorbeeld de man die afgelopen zaterdag nog de boetegroene boetezitting presenteerde. Tom Doesborg. Ja, als blije wolf. Incognito, ja, precies. De blije wolf. Ja. En nee, de boze wolf. Met het hem van de oma aan, hè. De wolf en de 7 feitjes, kijk daar, de blije wolf. De wolf en de 7 feitjes, zie ik. Boris en de draak. Alibaba. En ik steek een draak. 1001 klag. 1001 klag, ja. Die vinden voor de klanken van Joekskapel Hulster Heinke. Ja, dat doet me toch wel deug, Hulster Heinke. Dat is die kapel, jong. Dat is mijn kapel, ja. Daar heb ik jarenlang in meegelopen. En ze spelen zo hard dat ik er nog elke dag een beetje oorpijn van heb. Maar Hulster Heinke, natuurlijk, ze hebben vandaag hun beste pak op maandag aan. Joekskapel Hulster Heinke is een Joekskapel wat nog altijd gewoon door de Vennese straten loopt. Niet op een wagen. En dat is geweldig. Dag heren, dag dames. Intussen zien we wel de wagen in beeld al. Waar een aantal bekers op zo'n die zo uitgereikt is als ze inderdaad de beste is. Of in ieder geval bij het clubje van Driehuurs. De bronzen, de zilveren of de golden beker. Ja, op papier zijn ze gewoon de beste, Paul. Kijk, en hier zie je dat ook gebeuren. Ze rollen een grote blaad papier uit, een grote rol papier. En door gaan ze dan ook opstaan. En dan zien ze letterlijk op papier, zien we de beste. Inderdaad. En die rol papier, die slijpen ze gewoon mee. Ja, dan is hij gewoon de beste. En dat zien we hier met de gewichtheffers. Ja, die wel 10 kilo aan het heffen zien. De heldertjes en dumpeltjes. En dan zingen ze uiteindelijk ook We Are The Champions. Hè? Ja. Joeks, dat doen ze in de vorm van allerlei liedjes. Door allerlei mutsen, maskers, jokershanen en wat al niet meer is. En dat verspreiden zich gewoon door de ganse stad. We sprokkelen Joeks voor het leven, zodat wij de vastelovend kunnen blijven beleven. Want zonder Joeks natuurlijk geen vastelovend. Dat spreekt voor zich. Kijk wat ze allemaal hebben gesprokkeld. Prinsenmutsen, ik zie een jokershaan. Ik zie een masker. Ja, daar hadden we het al over. Maar nu zien ze het inderdaad in beeld, ja. De vriendenclub T-Sat. We zeiden het al, die doen het rustig aan. Ze lopen voor de 4e keer mee. En dat vinden ze natuurlijk geweldig om in het jubeljaar van Jonkers erbij te zien. Ze knagen de ganse dag van
uit over de brug weer trouwens. Komen ze in Venlo meedoen. Ja, en dat knagen, dat heet dan ook wel wat door knagen, die knie dan druk op. En wortels. Op die wortelen van de wortelenpin. Van hem kregen we dat snoepje. Ja, dat snoepje. Nummer 57, Joekskepelden, Heiden, Haspel. Ja, Paul, die hebben Waar zien die eigenlijk niet? Ja, vorige ben ik mee wel eens aan. Die zien overal. Overal wat te doen is ook de Heiden Haspel. En maar goed ook. We verplaatsen ons weer eens even naar Mexico. Ik hoop dat die eens een paar graden warmte kunnen brengen. Ja, want het is behoorlijk fris aan deze kant. Nummer 58, de Losse Flodders. Het Fan & Co viert Fiesta in Mexico. En een vriendengroep, oorspronkelijk uit het Fan, bestond uit 20 personen, 11 meisjes en 9 jongens. Zo'n beetje tussen de 18 en de 24 jaar. Ze zijn volgens mij vorig jaar tweede geworden. En dat is zo goed bevallen dat ze vandaag weer meedoen. Ja, met het Mexicaanse thema wat we al een paar keer in de optocht zien tegenkomen, wat altijd wel leuk is om te zien. Ze hebben typische Mexicaanse onderdelen op te waaien. Een doodskop, een mariachi-band en natuurlijk niet te missen een gigantische ezel. En die heb ik nog niet gezien, maar dat zullen we dadelijk wel zien. Ook weer een wagen met heel veel bewegende onderdelen erop. Knap de hoe mensen dat in elkaar krijgen. Dit is nummer 59, dit is Ratje Toe. Wij zwemmen als vissen door de optocht. Ja, die stonden al een aantal jaren even de kant te kijken en hadden een idee van, die moeten toch maar eens meelopen. En dit jaar is het dan eindelijk zoiets. Als vissen zwemmen ze door de Venlose Stroten en nemen ons allemaal mee in de kleurrijke zier. En ze hopen dan ook dat ze onze schatkist kunnen aanvullen met een schone prijs. Dit is nummer 61, de Paradepeertjes. En zij hebben als motto Jokers is jeurig en wij gaan eraan. De haan, ja. De haan. Allemaal als Jokers haan verkleed. Aangezien Jokers jeurig is, gewoon ze als boekbeeld van deze vereniging voor de Venlose Stroten. En inderdaad, ze gaan er flink haan. Alle pakken en accessoires zien zelf gemaakt, zelf bedacht. En ook hier kunnen we weer vermelden dat er meer stof zie je roek. Gans gek. Ja, vandaag komen de kompels goed voor de dag. Nou ja, de kompels, normaal gesproken, als het een Venlose is, dan denken ze aan rode EEC. Maar in dit geval zien het de kompels en die komen uit, ja, zeg maar, Vlierik weer, hè? Ja, ja. Al 4 jaar wagenbouwers. Het zijn allemaal volgens mij goldstukken. De min, de goldmin, dat is het. Die hebben ze aangeboord. De pimpeliers die we hier op nummer 63 zien, ja, dat is eigenlijk nog altijd een bijeengeraapt soortje van verschillende vriendengroepen uit Venlo. Eigenlijk zien ze met 36 leden, maar met 24 man lopen ze dit jaar mee met een optocht. Het zijn alleen mannen en de mogen zien een eigen blaag meenemen. In gelederen hebben ze ook een hufkoning, die roepen ze ieder jaar uit. Dat is dit jaar Daan de Eerste. En dit jaar hebben ze als motto Schingel Boom. En de Daan de Eerste, die kennen we heel goed. Die kennen we. Daan Rutte. Inderdaad. Schingelen Boom. Maar ja, dat heet natuurlijk een verwijzing door dat prachtige Venlose vastelovensvereniging. En volgens mij is het net Boom gegaan nu. Ja, maar nu huren we, ik weet niet wat er allemaal aan de hand is, maar ze hebben in ieder geval hier echt Schingel Boom. Zo heet het. En dan is het opeens Boom. En dan liggen die hier gewoon op de schoot, de pimpeliers. Ook hier weer een voorbeeld van wat ik straks al zei. Een joekskapel met gewoon een groep voor ze goed. In dezelfde pakjes.
En door best een grote bonte stoet. Dit keer hebben we het over Joekskapel Dredagum. Dredagum. Voor wie is natuurlijk ook nog de Venlose vastelovend, of in ieder geval nog de vastelovend. Want first het werd zien die 3 dagen ook alweer om. Ze zien dit jaar de hoeskapel van het Boerbroedersgezelschap. De koedeljacht van Benders. Ze hebben nu begeleid tijdens het vuurtraject. En die zien op aardig wat plaatsen geweest, heb ik me laten vertellen. Die zien alle recepties afgegaan. Kortom, die hadden het druk zat. Ja, en morgen is Veurdendag. Laten we hopen dat ze morgen ook in ieder geval geen regen krijgen. In ieder geval dit weer. Het bijt wel wat. Maar volgens mij gaat dat morgen ook goed komen. Ik gun het over een herte. De Venlose tapdans. Paul. Ja, met vastelovende stonden een aantal dingen altijd centraal. De prins, de leedjes, vuur al hoor. Er wordt gelachen en gezongen. Maar er wordt bovenal vuur gedans en lekker geklep. En daar hebben ze een ek van gemaakt. De vastelovens tapdans. Of misschien wel de tapdans. Ja, of zal het toch verwijzen naar de tap. De tap wordt een lekker pilsgoed komt. Ongetwijfeld. Alhoewel ze tappen wel. We zien ze mooi tappen in de moord. Nou, dat hebben ze mooi gedaan. Laat ons vieren al 11 jaar de Joeks in Ieren. Nou, en dat is ook weer mooi gevonden. Hè? Want de heelse Joeks in Ieren. Maar het is ook een beetje een Ierse outfit die ze aan hebben. Kijk aan. Dus dat Ieren, dat heeft te maken met Ierland. Met Ierland. Maar ook prachtige pakjes, hè. Ik had ze gisteren al een keer gezien en ook hier. Kijk, hier rollen ze ook weer een stuk papier uit. En zul je ze ook op papier de beste zien. Op papier zien ze ook de beste, ja. Kijk wat ze gaan doen. Wat ze blijkbaar als gewoonte hebben, is dat ze de schoenen tijdens de vastelovend gewoon dit regelmatig te doen. Op de grond gaan zitten, op de kale mooien die ze hebben. En dan gewoon gaan roeien met de riemen die ze hebben. Ja. Drink en glas gebeuren, alles komt goed. Van Bram en Ruud. Dat is natuurlijk allemaal naar Monty Python, hè. Always look at the bright side of life. Nou, dat doen we vandaag, hè. Zitten we ook wel weer aan de andere kant van de Grote Plas. Aan de andere kant van de Noordzee. En ook die Ieren die kennen er wel wat van het kleppen. Goeiedag. Goedemiddag. Pipi is weer terug. Ja, nee, Pipi is van nooit weg geweest. Dus. Wat? Ja, verder weer een geld tekort op Pipi zorgt er gewoon voor dat we er gewoon weer leuke dingen kunnen doen. Gelukkig maar dan. Ja, zeer zeker. We hebben geld zat en we strooien het vanavond gewoon echt rond. Not gewoon. Pipi Langschroemf, hè. Veel Venloneren hebben het vroeger op de Pruis gekeken. Dat is gewoon Pipi Langkoos. En die geeft ook Venlo eigenlijk gewoon geld zat. En we hebben deze optocht bewijs ook maar weer dat we zat van de Joekskapellen in ons Venlose gelederen hebben. Ja, wat zag ze wie veel, Paul? En deze optocht in ieder geval 15. 15 Joekskapellen trekken mee. En dan hebben we natuurlijk ook nog de fanfare, de harmonie, fortissimo. Zo meteen kunnen we ook nog muziekgezelschap Paluas. Muziek zat. Die komen we dadelijk nog tegen. Het dreespan van Jokers toekomst. Joshua de eerste met zijn adjudanten Bo en Joep. Door Veur trouwens, hier zien we het in beeld. Weer woord zich aan de Jokers jubel aan. Moet ik dat eens gewoon proberen? Nou, ik kon het dus proberen. Het is al koud, hè. Het is al koud. Dus let op, hè. Heel dus, oh. Ik gooi een stukje naar boven. Nou, het was aardig, hè? Dat is je goed, Paul. Oh! Maar ik was halverwege een haan, dus een halve haan dus. Het gaat heel goed met Jokers toekomst. Ze zijn bijzonder actief. En dat zien we ook van het dreespan wat er bovenop staat. Met Joshua de eerste. Die strolt hij in de Venlose binnenstad. In die Venlose binnenstad. Met de Rood van 11. Met de ceremoniemeester. En met de wieze vorst die ook bovenop de wagen staat. En weer zien ze de adjudanten.
Dat zien Bo en Joep. Had ik net al gezegd. En de dansmarietjes zien er ook bij. Ja, maar een beetje kaalt zie ik. Ja, het is een brassband, hè. De muziekvereniging Vaderwas. Dat is net weer even anders dan Hermanie en Van Vaas. Daar hadden we het straks nog over. Ja. Maar dat is dus ook nog een brassband. En wat is dat precies, Paul? Een brassband is een koperblazersorkest. Maar wat nou precies het verschil is, dat kan ik dan weer net niet aangeven. Nou, dan zoeken we dat goed toe, zo. Het is wel belangrijk om dat een keer te weten, hè? Ja, eigenlijk wel. Eigenlijk moeten we dat ook weten. Maar wat dan ook, ze maken gewoon lekkere muziek. Absoluut. Chef protocol, Mark van Soest zien we door. Natuurlijk ceremoniemeester Bram Holle. En Bas-Jan, dat is de baas van de TC, de technische commissie van Jokers. Die is verantwoordelijk voor deze optocht. En ja, het is al ongetwijfeld vannacht nog wel een beetje zenuwachtig zijn geweest. Of hij misschien die moeilijke beslissing zou moeten nemen om de optocht af te lassen, af te gelasten. Maar dat is gelukkig niet gebeurd. Maar dat zal hij ook niet alleen hoeven doen. Daar heeft hij natuurlijk zijn wies rood voor. En misschien ook nog wel een paar mensen die het KNMI of voor dan ook om dat samen te overleggen. Want dat is wel heel belangrijk. Want het zal ze maar meemaken dat ze door ongelukken gebeuren door de weersomstandigheden. Dat wil ze niet meemaken. Moeten we niet hebben. Intussen zien we inderdaad de rood lekker jubelen. Lekker schommelen op de wagen. Genieten van de grote Venlo's optocht. Vos, Joekjes en er bovenaan natuurlijk. Graag pottenkijkers in de ook. Dit is tijd door ook B. Dat is de neembaas van de PNP-commissie van Jokers. Hoi Dan Bakker. En natuurlijk al die bekende gezichten. En zo meteen krijgen we natuurlijk het hoogtepunt van deze optocht, Paul. Ja, maar tussendoor natuurlijk weer een stukje muziek. Dit keer van de Hermanie. De koninklijke Hermanie, wel te verstaan. Dat is ook aan de kroon die ze meenemen. De kroon die ze meedragen. Ja. En die gaan dus ook dadelijk een koninklijk stukje muziek maken. En dat doen ze natuurlijk voor de prins van Venlo die erachter ook aankomt. Hoog op de wagen. Als laatste in een optocht, ja, dan is het de belangrijkste persoon van Venlo. Deze 3 dagen. Prins Erik I. Zometeen zien we hem door Groots op de Venlose wagen staan. Samen met zijn adjudanten Paul Hekkes en Dominique Dello. En dat zal voor u zeker een van de hoogste punten zien in uw tijd dat ze goed zien. En dat zien maar 2 weken waarin ze alles moeten doen. Hè. Ja, dat is een korte tijd, maar volgens mij een hele intense tijd. Want de is werkelijk overal in Venlo aan. En daar staat de grootste prins van het Lekker mee aan het zingen, hè? Gezelschap van Jokers, Prins Erik Snok, de eerste. Hallo van Venlo. Perficia. En we zien natuurlijk ook de dansmarietjes en de prinsengarde die niet weg te denken zien. Met zo'n geschiedenis nog steeds. En gelukkig is het terug. Laat de confetti maar uit de hemel neer dadelijk. Ja, maar schooi maar.